Het Vastelovensjournaal. Welkom. We hebben het alternatief LVK. We hebben natuurlijk het echte LVK met de afterparty. Die de winnaars vanmorgen opgenomen. En we hebben gasten uit Maastricht. Gigas, hallo. En ons hoofdgasten Duo XL uit de hoofdstad Maastricht. De dames van Duo XL, Marios Kastelmans en Doris Satijn. Ze tummeren al 11 jaar aan de Vastelovensweg en dat wordt onlangs nog gevierd met een echte revue in het Mek. Natuurlijk in Maastricht. Duo XL. Altijd lachen, dames, in beeld, als ik het zie, samen op de tandem. Ja, En dat al 11 jaar. Fietsen, hè? Wat? Ik fietsen, Oh ja, hè? Maria is achterop. Ik word een tomtom, hè? Ja. Dus ik moet zeggen boezenfiets. En dan ben ik eens uit de reden. Vandaag. En zo fiets je al 11 jaar samen. Wie houdt het vol? Ja, dat vraag ik me ook wel eens af. Vraag ons iedere dag af. Ja, hè? Zwoer, ja, zwoer. Heel zwoer, heel zwoer. Maar je kunt wel samen door één deur. Dat blijkt wel, 11 jaar samen. Nee, die gaat altijd eerst en ik gaan, want Ja? samen lukt dat het niet. eerst. Nou, welkom hier bij het journaal. We kijken even naar belangrijke nieuws van deze week en natuurlijk dit weekend. Het is alweer 7 dagen geleden dat we het kinderliedjesconcours hadden, het KVL. En de winnaars komen uit Ullestroten, basisschool De Triangel met Van Os. Kijk mee. Ullestroten naar de overwinning. De Gaston, hè, de kapper toch? Ja, geweldig, De geweldig. knip wat ja, netjes. ja. Ja, leuk. En samen met zijn kleindochter met de school, dat is toch Die zit in die klas. Ja, precies. Ja. leuk. Dat zal ik groot zien. Ja, denk ik Heel ook. goed. Ja. Ja. In Velden zien ze ook groot, want daar hebben de tieners gewonnen op het TVK. Uit Velden, Teun en Giovanni. Kijk maar dus met naar het nummer Alaaf. En met die tieners hebben we een enorme kloof overbrug, hè? Tussen jong en oud. zeer zeker. Dit zijn de mensen die ons gaan opvolgen, hè? Opvolgers? Ja, zo kunt je het zien. Ja. Ja, Leuk. leuk. En tot slot natuurlijk belangrijk, de winnaars van gisteravond van het grote LVK geweerd er vandaag al mee Doe het gegooid. Maar we kijken nog even naar de winnaars van het LVK 2014 en geven een groot applaus. Het maakt officieel. En de hoofdjury heeft aan Spik en Span 7 punten gegeven. En aan de Tonnenzek 13 punten. Dus de winnaar is de Tonnenzek. Hey, Oet, ga maar op. Heerlijke beelden natuurlijk. Ja, je moet dat toch een beetje missen als ze er niet bij zit, toch? Of wie vult dat? Ja. Oh, het is inderdaad dat ze denkt, vanavond, of het Maar gaat ja, aan de gang. 11 jaar bestoon, we hebben er 7 keer maar gestoon. We weten wie het is, wie het ruikt, Want dat is zo wie het erg, ruikt. de wist wie het Ja, is, hè? maar toch dankbaar dat we er 7 jaar hebben van maar gestoon. Ja. En we proberen het ieder jaar weer opnieuw. Dus volgend jaar zal ze weer voorbij zien trekken. Maar het volk beslist. Hè? En als je een hele goede achterbaan hebt, nou, dan heb je ieder kans. Ja, dat ze zeker. dat steeds. Laten we nu eerlijk zien, hè? Zij zegt nou Hoor ze dat? achterband. Ja, Is ze dat is ook achter op de ja. fiets. Dat, Hoeveel tandem? dat wordt goed. Ja. Ja, dat knippen we er goed, hè? Dat knippen we er goed. De tandem van nog, die zien we hier ook. Het is een prachtige foto, Duo XL. Ik ben erbij naar de Brusselse support gegaan, als je het niet heel erg vindt. In de streek, is met de mensen te vragen of ze Duo XL ook wel echt kennen. Kijk mee. Duo XL. Zo. Dat is Duo XL. En wat heb ik er nu mee verdiend? Allemaal. Ik heb een show van ze gezien. Het is een carnaval. Daar heb ik geen interesse in, dankjewel. Goed bevallen. Ja, wel heel leuk. Extra. Geen enkele Belg en zeker geen vrouw zou zich zo uitdossen en
Ik heb de indruk dat die schijnbaar gek aan het doen zijn. Ja, ach, de twee dikke, ja. Die leuke, hè? Ja. En Limburgers, want dat zijn eigenlijk Belgen, maar ze zitten aan de verkeerde kant van de Maas. Hè. Ik ken ze wel, ze zijn leuk. Ja, waarom? Ja, omdat ze gezellig zijn. Leuk en gezellig, Wat ja. leuk. Stralen wordt toch ook Ja. goed. Maar ze kennen ook best wel goed, vind ik weer. Toch? Ja, Ja, natuurlijk. Ja, veel zien er al zelf ook dat je iets van aan het kijken. Zo van, oh, dan komt ze ergens binnen en Maar oh, liefst we hebben 2 keer het Maastrichts vastelavondsliedje in Maastricht mogen winnen. En dat is toch een doorbraak van de Maastrichtse neer, toch? ja. Dan kennen ze zich wel. Om erover te hebben, is dat zilver er ook van? Ja, dat zelf is er ook van. Dit is de beker, dit is de kruis. Als het liedje wint. En dat liedje was geschreven door Leo en door mijzelf. En we hebben het samen met z'n tweeën gebracht. Dus het was een gans eigen product. En dan krijg je zo'n prachtbeker, die is te maken houden. Oh, Dus ja, dit hebben we dus eigenlijk te pronken. oké. Ik vind hem wel goed gepoetst ook, Ja, toch? ik heb hem in de gaten gehouden. Dat klopt, nee, ja. Oké. En dat was voor het enorme hit eigenlijk door Cup Maria. 2008, ja. Typisch Maastrichts nummer, dat de rest van Limburg ook eigenlijk heeft Juist. opgepakt. Ja. Heb je dit wel eens gezien? Dat staat op YouTube. Er komt ook een Maria aan. Het is met vastelovend en er staat een wagenbouwersgroep staat te wachten op de optocht of zo. Heerlijk, hè? Toeval, hè? Ja. Cup Maria. Eigenlijk is het ook Cup Fatima. Alle culturen past dat niet. Zeker. Ja. En ze zwijgt nog, hè? Let op, hè? We zoomen even in. Leuk, leuk. Ze duidt met. Leuk. Ja, ja zeker, zeker. Lief gasten, heb je wel eens gehoord van het alternatief LVK? Ja. Is dat wat voor ogen met te doen met Misschien over 10 jaar of zo. Want dat gaat over het allerslechtste liedje. hè? Dat Dat is weten toch we wel wel. leuk, Dat wel. was vorige week in Apollo in Helden, de verkiezing van het allerslechtste liedje, vastelovensliedje van Limburg. Kijk met ons met. Hier komen een paar voorbeelden van enorm slechte liedjes, zoals de song van dit trio uit Bocholt. Of het trieste Tatu Tata van dit bedenkelijk stel uit Afferde. En dat allemaal verpakt in één radioprogramma. Het is ooit begonnen in een hele kleine studio bij L1, een middagprogramma met Jean-Luc Groenteman nog in de middag op de radio. En dat is langzaam gegroeid door de kantine van L1 en toen nog een tentboete. En nu trekken we eigenlijk ieder jaar neven zalen in Limburg en door gebeurt dit wat er nu binnen gebeurt. Ik heb ook gehoord dat het niet meer in de kantine van L1 mag. Nee, er doen artiesten aan mij die vooral niet voor de muziek meedoen, maar niet meer voor de chaos eromheen. Dus... Ja, moest eens even kijken de vloer, dat is echt verschrikkelijk. Eigenlijk normaal is. Groep door de zaal. Bij de vetzooi. Ja, het is echt in de vetzooi. We hadden nog 35 minuten te gaan. Ik denk dat het nog verdubbelt, want ze bewaren alles voor het laatste. Dat is helemaal zo. De makers van het slechtste liedje van vorig jaar, de Bismin Schemerlamp, Guus en Anja uit Katsop, vinden ook gaar niet dat ze voor Pool stond. Kijk op YouTube, zou ik zeggen, zijn meer dan 10.000 kijkers voor ons. En dat vind ik toch wel een groot aantal, vind ik. Ja, maar dat kind toch leedvermaak zien? Lachen hem ook. Ja, maar dat is humor. Humor is carnaval. Humor. Ik heb meer problemen met die lui die dat zeggen. Ja. En op het eind van de middag kent ook dit liedjesfestival een verlezer, een winnaar. Die met de allerminste punten. De oud-prinsen van Zusteren. En het bleef nog heel lang onrustig door in Zusteren en in Helden na afloop van het ALVK. Zien onze gasten nog wakker? Oh, daar zien ze nog. Ja, ze zijn nog wakker. Zeker weten. Heb je er geen meute bij tegenwoordig met allemaal die afslankprogramma's op televisie? Werd je er niet op aangesproken? Want ja, dat breed zien wat geen metneemt. Hè? Dat samen door één deur kennen. Dus dat een dubbeldeurs klapdeur. Dat is ook imago, hè, toch? Veel stralen ook dat imago uit. Wat is mis aan dik zien? Die lui kunnen ook plezier aan de lol hebben. En als ze zeggen van ja, maar dat is dan ongezond tegenwoordig. Ja, maar... dat wil ik niet zeggen. Ja. Veel promoten het niet. Nee. Het is nu eenmaal zo. En dan maken we er het beste van. Hoe is het toch? Maar dit heb ze al nog 10 werk van gemaakt. Ik geef ze al nog Ik ben voedingsassistenten bij een moeder. Ja. Ik promoot Ja. eten, ik leer lui eten, ik leer ze drinken. Serieus, hè? Aanbevelen, ja.
Zijn we Maar, daar ja. toch wel het doorleren voor diëtisten? Ah ja, ik ga doorleren voor diëtisten, maar dat is ongeloofwaardig. Nee, dat hè. kun je niet Dat had ik maken. niet kunnen doen. Ja, maar Mariaans, wie duist dit dan? Want die vertelt ze natuurlijk als een grap en best wel eens serieus dan. Ja, natuurlijk ben ik serieus. Ik ben zelfs down to earth, als het moet zien. En zij zelf vroeg wel eens advies aan mij. Dus Ja. hoef ze niet te vragen. Want wat is dit, Dorrie? Ik werk bij mensen met een beperking in Sittard. En bij Stichting Daalzig. En ja, dat is gewoon mensen die werken op een sociale werkplaats, maar ook het niveau wat eronder zit. En met heel veel plezier al jarenlang. Ik vind dat zelf heel pittig. Door de energie, de fut uit te holen. Jawel, maar de kracht uit te holen. Ja, maar de holste energie en kracht uit. Want als je ziet wie mensen omgaan met bepaalde dingen, dat kost te veel nog heel veel van leren. Ja. Ja, en dat is geweldig. Ja. Kijk even met, wat zijn dit eigenlijk voor beelden? Oh, toch? Vertel. Paul de Leeuw. Oh, bij Paul de Leeuw. Oh, ja. Dat is al een tijd geleden. Oh ja, ik zie het. Nou, op dat moment waar Onvergetelijk. koningin Beatrix had hoofddames nodig. Ja. En Paul de Leeuw had dus gezien in een hierenzitting in de Bombière Maastricht. En die vroeg op een gegeven moment of we wouden komen. Dus we hadden gezegd, nou Paul de Leeuw, wat leuk. Ja. Maar spannend ook, want ja, er werd niets. Wat gaat er Toen stond er gebeuren? voor pas en Paul de Leeuw is een vakman. De kind vinden van wat ze wil. Maar stedig toch uitnodig, dan denkt ze toch voorzien, goed op mee. Ja, Het was onvergetelijk geweest en nu. En heeft die jongen overleefd op de eerste rit? Nee, en die doet kapotte knieën. Ja, hè. die is Dus, echt nog ten aangekomen van hart. Ja, dat pakken schermen mee af. Zit er zeer goed. Ja, lief. Gisteravond is de winnaar bekend geworden van het grote LVK. En die hebben dan altijd de dag erna, of eigenlijk de vroege morgen erna, want L1 Radio staat al om 8 op de stoep. Dan hebben die een soort afterparty met receptie. Kijk met ons met wie dat eruit zag bij de winnaars van het LVK 2014. Ik ben circuit. Proficiat, wij zijn hartstikke trots op jullie. Dankjewel. Ik ben circuit. Die dag was Ze zoeten gisteren de test. Eén is hit gekregen fles. Voor zien die Henkjes. Ik ben circuit. Nou, dat gaan ze nog wel merken in de toekomst. LVK-winnaar, de drugste de rest van die leven met dicht met. Marianne en Dorrie, Duo XL, hartstikke bedankt voor het komen. Een hele goeie vastelovend, Ja, of natuurlijk. carnaval, moet ik ook zeggen. Hè? Maakt niet uit. het is Als wel. gast in Maastricht. Ja. Goeie vastelovend, goeie tot de heer. We begonnen er dadelijk goed natuurlijk met de Facebook. We hebben weer wat reacties binnen van een prachtige boek. Als je toestrijden beschilderd hebt, stuur hem ons op via de foto, via de mail. Kijk dadelijk maar. En we eindigen met Venlo. Waar een hele rare jokersmuts vanmorgen, een hele grote 4 meter hoog, op de Mert in de Zoepkool is geplaatst. Je ziet die beelden door initiatief van studenten van Den Hulster. En de Fontes Hogeschool heeft er ook wat te maken. En het stadscomité BBZ heeft die 4 meter hoge jokersmuts door neergezet. Dit was het Vastelovensjournaal voor dit weekend. En we zien er volgende week weer met Oetzusteren, het duo Spik en Span. Goed weekend.